Wat heb je gisteren gedaan? Ik heb de hele dag gewerkt. Was je gisteren thuis? Ja, ik was thuis. Ben je gisteren vroeg opgestaan? Ja, ik ben vroeg opgestaan. Heb je gisteren koffie gedronken? Ja, ik heb koffie gedronken. Wat heb je gisteren bij het ontbijt gegeten? Ik heb brood met boter gegeten. Heb je gisteren Nederlands geleerd? Ja, ik heb Nederlands geleerd. Hoe lang heb je Nederlands geleerd? Ik heb een uur geleerd. Was je gisteren moe? Ja, ik was een beetje moe. Heb je gisteren muziek geluisterd? Ja, ik heb muziek geluisterd. Heb je gisteren tv gekeken? Nee, ik heb geen tv gekeken. Was je gisteren buiten? Ja, ik was even buiten. Ben je gisteren gaan wandelen? Ja, ik ben gaan wandelen. Waar ben je gaan wandelen? Ik ben in het park gaan wandelen. Was het weer gisteren goed? Ja, het was zonnig. Heb je gisteren boodschappen gedaan? Ja, ik heb in de supermarkt gekocht. Wat heb je gekocht? Ik heb fruit en groenten gekocht. Was je gisteren druk? Ja, ik had veel te doen. Heb je gisteren gekookt? Ja, ik heb thuis gekookt. Wat heb je gekookt? Ik heb pasta gekookt. Heb je gisteren alleen gegeten? Ja, ik heb alleen gegeten. Was je dag gisteren rustig? Ja, hij was rustig. Heb je gisteren vrienden gezien? Nee, ik heb geen vrienden gezien. Heb je gisteren gebeld? Ja, ik heb gebeld. Met wie heb je gebeld? Ik heb met mijn moeder gebeld. Heb je gisteren veel gepraat? Nee, ik was vrij stil. Heb je gisteren e-mails gelezen? Ja, ik heb mijn e-mails gelezen. Heb je gisteren iets geschreven? Ja, ik heb een bericht geschreven. Was je gisteren in de stad? Nee, ik was niet in de stad. Ben je gisteren met de bus gegaan? Ja, ik ben met de bus gegaan. Was de bus vol? Ja, de bus was vol. Heb je gisteren gesport? Nee, ik heb niet gesport. Was je gisteren moe in de avond? Ja, ik was erg moe. Heb je gisteren gedoucht? Ja, ik heb gedoucht. Heb je gisteren opgeruimd? Ja, ik heb mijn huis opgeruimd. Heb je gisteren gelezen? Ja, ik heb een boek gelezen. Was het boek interessant? Ja, het was interessant. Heb je gisteren gelachen? Ja, ik heb gelachen. Waarom heb je gelachen? Ik heb iets grappigs gezien. Heb je gisteren veel geleerd? Ja, ik heb veel geleerd. Was gisteren een goede dag? Ja, het was een goede dag. Ben je gisteren iets vergeten? Nee, ik ben niets vergeten. Ben je gisteren iets verloren? Nee, ik ben niets verloren. Was je gisteren op tijd? Ja, ik was op tijd. Had je gisteren stress? Nee, ik had geen stress. Heb je gisteren gegeten? Ja, ik heb goed gegeten. Wat heb je gisteren bij de lunch gegeten? Ik heb rijst gegeten. Heb je gisteren thee gedronken? Ja, ik heb thee gedronken. Was je gisteren blij? Ja, ik was blij. Ben je gisteren vroeg naar bed gegaan? Ja, ik ben vroeg naar bed gegaan. Heb je gisteren goed geslapen? Ja, ik heb goed geslapen. Heb je gisteren iets gepland? Nee, ik heb niets gepland. Was je avond gisteren rustig? Ja, mijn avond was rustig. Heb je gisteren iemand geholpen? Ja, ik heb mijn buurvrouw geholpen. Was je gisteren tevreden? Ja, ik was tevreden. Was gisteren een normale dag? Ja, het was een normale dag. Wat heb je eergisteren gedaan? Ik heb thuis gewerkt. Was je eergisteren moe? Ja, ik was best moe. Ben je eergisteren vroeg gaan slapen? Ja, ik ben vroeg gaan slapen. Heb je gisterenochtend ontbeten? Ja, ik heb ontbeten. Wat heb je gisterenochtend gedaan? Ik heb gedoucht en koffie gedronken. Heb je gisterenmiddag geluncht? Ja, ik heb geluncht. Waar heb je gisterenmiddag gegeten? Ik heb thuis gegeten. Heb je gisteren gekookt of besteld? Ik heb zelf gekookt. Was je eten lekker?
Ja, het was erg lekker. Heb je gisteren water gedronken? Ja, ik heb veel water gedronken. Heb je gisteren een wandeling gemaakt? Ja, ik heb een korte wandeling gemaakt. Was je alleen? Ja, ik was alleen. Heb je gisteren veel nagedacht? Ja, ik heb veel nagedacht Waarover heb je nagedacht? over mijn dag en mijn plannen. Heb je gisteren iets gepland? Ja, ik heb de volgende dag gepland. Heb je gisteren iets opgeschreven? Ja, ik heb notities gemaakt. Heb je gisteren iets nieuws gezien? Ja, ik heb een nieuwe film gezien. Was de film goed? Ja, hij was erg goed. Heb je gisteren gelachen of gehuild? Ik heb gelachen. Heb je gisteren lang op je mobiel gekeken? Nee, niet zo lang. Heb je gisteren nieuws gelezen? Ja, ik heb nieuws gelezen. Was het nieuws interessant? Ja, sommige stukken waren interessant. Heb je gisteren iemand ontmoet? Nee, ik heb niemand ontmoet. Heb je gisteren bezoek gehad? Nee, ik had geen bezoek. Heb je gisteren iets gerepareerd? Nee, ik heb niets gerepareerd. Heb je gisteren iets gezocht? Ja, ik heb mijn sleutel gezocht. Heb je hem gevonden? Ja, ik heb hem gevonden. Waar was de sleutel? Hij zat in mijn tas. Heb je gisteren schoongemaakt? Ja, ik heb een beetje schoongemaakt. Heb je gisteren het raam geopend? Ja, ik heb frisse lucht binnengelaten. Heb je gisteren muziek geluisterd? Ja, ik heb rustige muziek geluisterd. Heb je gisteren gedanst? Nee, ik heb niet gedanst. Heb je gisteren iets geleerd? Ja, ik heb nieuwe zinnen geleerd. Heb je gisteren veel gesproken? Nee, ik heb weinig gesproken. Heb je gisteren geschreven? Ja, ik heb een e-mail geschreven. Heb je gisteren iets uitgeprint? Nee, ik heb niets uitgeprint. Heb je gisteren iets gekocht? Ja, ik heb brood gekocht. Was de winkel druk? Ja, de winkel was druk. Heb je gisteren in de rij gewacht? Ja, ik heb kort gewacht. Heb je gisteren geld uitgegeven? Ja, een beetje. Heb je gisteren je tas ingepakt? Ja, ik heb mijn tas ingepakt. Ben je gisteren op tijd begonnen? Ja, ik ben op tijd begonnen. Ben je gisteren op tijd gestopt? Ja, ik ben op tijd gestopt. Was je dag gisteren lang? Nee, hij was niet erg lang. Ben je gisteren iets vergeten? Nee, deze keer niet. Heb je gisteren hulp nodig gehad? Nee, het ging goed. Heb je gisteren iemand geholpen? Nee, gisteren niet. Heb je gisteren iets gedeeld? Nee, ik heb niets gedeeld. Heb je gisteren 's middags geslapen? Nee, ik heb geen middagdutje gedaan. Heb je gisteren buiten gezeten? Ja, kort op een bankje. Was het buiten rustig? Ja, het was heel rustig. Heb je gisteravond genoten? Ja, ik heb van de avond genoten. Had je gisteren een goede afsluiting? Ja, de dag eindigde goed. Was je gisteren tevreden met jezelf? Ja, ik was tevreden. Heb je je gisteren dankbaar gevoeld? Ja, ik was dankbaar. Ben je gisteren rustig in slaap gevallen? Ja, ik ben rustig in slaap gevallen. Wat heb je vorige week gedaan? Ik heb veel geleerd. Was je vorige week druk? Ja, ik was best druk. Heb je vorige week gewerkt? Ja, ik heb elke dag gewerkt. Heb je vorige week Nederlands geleerd? Ja, ik heb elke dag Nederlands geleerd. Hoe lang heb je vorige week geleerd? Ik heb elke dag ongeveer een uur geleerd. Was je vorige week moe? Ja, 's avonds was ik vaak moe. Heb je vorige week genoeg geslapen? Ja, meestal heb ik goed geslapen. Ben je vorige week vroeg opgestaan? Ja, ik ben vroeg opgestaan. Heb je vorige week ontbeten? Ja, ik heb elke ochtend ontbeten. Wat heb je vorige week als ontbijt gegeten? Ik heb brood, yoghurt en fruit gegeten. Heb je vorige week boodschappen gedaan? Ja,
Ik was in de supermarkt. Wat heb je daar gekocht? Ik heb boodschappen gekocht. Heb je vorige week gekookt? Ja, ik heb vaak gekookt. Heb je iets nieuws gekookt? Ja, ik heb een nieuw gerecht geprobeerd. Was het eten lekker? Ja, het smaakte goed. Heb je vorige week veel gedronken? Ja, ik heb veel water gedronken. Was je vorige week buiten? Ja, ik was vaak buiten. Ben je vorige week gaan wandelen? Ja, bijna elke dag. Waar ben je gaan wandelen? In mijn buurt en in het park. Was het weer vorige week goed? Ja, meestal was het goed. Heb je vorige week gesport? Nee, ik heb niet gesport. Heb je toch bewogen? Ja, ik heb veel gelopen. Heb je vorige week muziek geluisterd? Ja, heel vaak. Welke muziek heb je geluisterd? Rustige muziek. Heb je vorige week tv gekeken? Ja, ik heb 's avonds tv gekeken. Wat heb je op tv gezien? Een serie? Was de serie goed? Ja, hij was spannend. Heb je vorige week een boek gelezen? Ja, ik heb een boek gelezen. Hoeveel bladzijden heb je gelezen? Ongeveer 50 bladzijden. Heb je vorige week geschreven? Ja, ik heb berichtjes geschreven. Heb je vorige week gebeld? Ja, ik heb met vrienden gebeld. Was je vorige week alleen? Nee, niet altijd. Heb je vorige week bezoek gehad? Nee, ik had geen bezoek. Heb je vorige week iemand bezocht? Ja, ik heb een vriendin bezocht. Waar heb je haar bezocht? Bij haar thuis. Heb je vorige week gelachen? Ja, heel vaak. Waren er ook stressvolle momenten? Ja, een paar. Heb je de stress goed aangepakt? Ja, ik ben rustig gebleven. Ben je vorige week iets vergeten? Nee, ik was goed georganiseerd. Ben je vorige week iets verloren? Nee, gelukkig niet. Was je vorige week op tijd? Ja, altijd. Heb je vorige week iets gepland? Ja, mijn volgende week. Heb je je plannen opgeschreven? Ja, in een schrift. Heb je vorige week pauze genomen? Ja, elke dag. Had je vorige week genoeg tijd voor jezelf? Ja, ik had genoeg tijd. Was je vorige week tevreden? Ja, ik was tevreden. Was vorige week een goede week? Ja, het was een goede week. Heb je vorige week iets nieuws geleerd? Ja, nieuwe Nederlandse woorden. Heb je het geleerde gebruikt? Ja, ik heb het gebruikt. Heb je vorige week iemand geholpen? Ja, een collega. Voelde dat goed? Ja, heel goed. Heb je je vorige week dankbaar gevoeld? Ja, vaak? Heb je vorige week goed geslapen? Ja, de meeste nachten. Ben je vorige week rustig in slaap gevallen? Ja, meestal. Ging vorige week snel voorbij? Ja, ze ging snel voorbij. Heb je vorige week genoten? Ja, ik heb ervan genoten. Was je vorige week tevreden met jezelf? Ja, dat was ik. Wat heb je vorig weekend gedaan? Ik heb uitgerust. Was je vorig weekend thuis? Ja, ik was veel thuis. Heb je uitgeslapen? Ja, ik heb lang geslapen. Ben je laat opgestaan? Ja, ik ben laat opgestaan. Heb je ontbeten in het weekend? Ja, ik heb rustig ontbeten. Wat at je bij het ontbijt? Ik at brood en fruit. Heb je in het weekend gekookt? Ja, ik heb zelf gekookt. Wat heb je gekookt? Ik heb groenten met rijst gekookt. Was het eten lekker? Ja, het was erg lekker. Had je bezoek in het weekend? Nee, ik had geen bezoek. Heb je iemand bezocht? Nee, ik bleef thuis. Was je buiten dit weekend? Ja, ik ging wandelen. Waar ben je gaan wandelen? Ik liep in het park. Was het weer mooi? Ja, het was zonnig. Heb je gesport in het weekend? Nee, ik heb niet gesport. Heb je toch bewogen? Ja, ik heb veel gelopen. Heb je muziek geluisterd? Ja, ik luisterde veel muziek. Welke muziek luisterde je? Rustige muziek. Heb je tv gekeken dit weekend?
Ja, ik keek een film. Was de film goed? Ja, hij was interessant. Heb je dit weekend gelezen? Ja, ik las een boek. Was het boek spannend? Ja, heel spannend. Heb je op je telefoon gewerkt? Nee, maar een beetje. Heb je berichten gestuurd? Ja, een paar berichten. Heb je gebeld? Ja, met een vriendin. Was het gesprek leuk? Ja, we lachten veel. Heb je opgeruimd in het weekend? Ja, ik heb mijn woning opgeruimd. Heb je gepoetst? Ja, een beetje. Heb je was gedaan? Ja, ik deed de was. Was je moe dit weekend? Nee, ik was ontspannen. Heb je gerust? Ja, erg. Heb je dit weekend iets geleerd? Ja, een beetje Nederlands. Heb je woorden geleerd? Ja, nieuwe woorden. Genoot je van het leren? Ja, het was rustig. Heb je iets gepland dit weekend? Nee, ik was spontaan. Ben je iets vergeten? Nee, niets belangrijks. Ben je iets kwijtgeraakt? Nee, gelukkig niet. Was je gelukkig dit weekend? Ja, ik was erg tevreden. Heb je gelachen? Ja, vaak. Waren er ook stille momenten? Ja, veel. Heb je tijd alleen doorgebracht? Ja, dat deed me goed. Heb je 's middags geslapen? Nee, maar ik lag even. Heb je goed geslapen dit weekend? Ja, ik heb goed geslapen. Ging je laat naar bed? Nee, eerder vroeg. Heb je gedoucht of gebaad? Ja, ik heb gedoucht. Gebruikte je warm water? Ja, dat was prettig. Voelde je je goed? Ja, heel goed. Was het weekend snel voorbij? Ja, helaas. Was het een goed weekend? Ja, het was erg goed. Heb je van het weekend genoten? Ja, ik genoot er erg van. Was je tevreden met jezelf? Ja, ik was tevreden. Deed het weekend je goed? Ja, het deed me goed. Was je klaar voor de nieuwe week? Ja, ik was klaar.